Fries om Uttens en oud-dokkemer Chris Rijf is de motor achter de plan om de eerverneemde spoorverbinding Ljouwert-Eenjem in oude glorie te herstellen. Zo'n 2010 wordt al aan het project werken, maar nu leidt er, om mijn duur te spreken, een echt businessplan. De kleine dingen kunnen wel, dus je kunt zo'n overweg waar we hier staan, daar kun je gewoon weer een paar Andreaskruisen bij plaatsen, dan maak je het weer zichtbaar. Klein beginnen, gewoon bottom-up. Voor Jelsum is een bedrag van rond de €500.000 ingeruimd. Voor Dokkum is dat een tienvoudige, maar dat gaat natuurlijk ook over veel meer spoor. Takom hier is het erop of eronder. De initiatiefnemers bezieken verschillende partijen warm te krijgen om het Dokkumer lokaaltje te broeken als reclame voor toeristische activiteiten in Noord-Friesland. Nieuwe activiteiten bij het oude stationsgebouw van Marm, dat na een grote restauratie alweer heel wat jaren staat te vertutten is, kunnen daar echt bij helpen. Ze willen hier met Pinksteren willen ze met de minitreinen, dat is een attractie voor kinderen, willen ze aan de gang. En de eigenaar van de locomotief die heeft gezegd van nou, dat is een mooi landmark om de boel onder de aandacht te brengen. En ja, met het station hopelijk levert dat ook impuls op dat de eigenaar van het station ook zegt van nou, dit is voor mij het moment om ook in actie te komen. Het Dokkumer lokaaltje moet net alleen nog in Marm, maar ook bij Jelsum, Stienjes en tussen Dokkum en Ezelstedt weer zichtbaar worden. Nou beziekt de stichting Yield bij elkaar te garden. Uit het bedrijfsleven, maar ook opstartsubsidies van bijgelijks het Waardfonds. Want als alle dream uitgevoerd worden, ben je samen het tiental miljoenen verder. Rijf zelf staat nu op de popelen om met zulke soorten spoorfietsen alvast inkomsten van het project te krijgen. De spoorfietsen zijn het pilotproject voor de stichting, waarmee de stichting eigenlijk gewoon op eigen benen kan staan. Dan zijn ze financieel onafhankelijk. Als je dit morgen zou weten te kopen, dan is in principe in een termijn van 6 weken is het spoor opnieuw aan te leggen. Dat kun je met de hand 700 meter per dag doen. Dus die 4-5 kilometer is zo terug te plaatsen. En dan zou je bij wijze van spreken, als je je een beetje in zou spannen, zou je deze zomer al op de spoorfietsen kunnen rijden.